Welkom bij Dierenopvang De Wissel. We vangen hier veel honden en katten op. Vooral zwerfkatten is op het ogenblik een groot probleem. En daar gaan we nu eventjes naartoe. Nou, hier zitten alle zwerfkatten. We hebben er op dit moment een dikke 85. Waarvan dan eentje hier zit. Die zit hier eigenlijk al veel te lang. Dat is Watson. Watson is gevonden. Hij zit hier al een mooi tijdje. En uit onderzoek bleek dat hij een wat hartprobleempje had. Hij heeft een verdikte hartspier. Daar krijgt hij medicijnen voor. Nou, hij is niet altijd even vriendelijk, zei ik al. Maar voor de rest, als je er een beetje mee om kunt gaan, dan is het best een leuke kat. Laat ik hem weer even lopen. Nou, wij vinden het natuurlijk ook niet altijd leuk om beetgepakt te worden. Hij is ook een beetje gewend om nu altijd pillen te krijgen. Dus dat is ook iets wat hij niet heel leuk vindt. Vandaar dat hij een beetje wat fel reageert zo nu en dan. Nou, naast de 85 katten die we hier hebben die een plekje zoeken, hebben we ook nog een paar honden. Deze hier bij mij, dat is Cas, Bouvier, jaren 5 oud. Hartstikke leuke hond, maar zoals een Bouvier bij een Bouvier nog gebruikelijk is, moet je wel aan hem de baas zijn. Anders dan gaat hij het overnemen. Nou, aan de andere kant hebben we de Labrador Storm. En die heeft hij niet voor niks, die naam. Die naam heeft hij niet voor niks. Het is een hele enthousiaste, drukke hond. Maar wel een heel lief karakter. Kan goed bij kinderen. En als je veel met